Dit is No Do, de nieuwe familiespeelshow van Omroep Friesland. En ik Joert zit weer centraal. Hokkersfamilie leert het meest in kwarte tijd hoe dus eigen Fries verliezen. 2 teams in Oemekoor. In het blauw de familie Iepma. Ja. En in het red de familie Haverman. Yeah. Succes. No Do. Ik ben nu onderwijs naar Dokkum en hier waard in zo'n 154 Bonifatius van Marren. Tjoch, daar is het museum al. In het museum leren de families in 3 vaarrondes en in een grote finale alles hoe de Frieske skiernis. In de eerste ronde spelen de bandjes in elkaar in een spannend spul. In de tweede ronde nemen de pakers en de beppers het zin waarop in de kennisquiz. Oh, wat is dit toch vreselijk spannend. En in ronde 3 bewijzen de ouders wat ze opstutsen hebben. Help even Heid aan. En in de grote finale gaat het alle jaar om teamwork. En het kerken dan. Naar die tjerken. Zustie. Leuk dat je mooi door gewoon no doet. Dit spul gaat hoe welke familie in kwarte tijd het meest leren kan hoe het Fries verliezen. En Joert is Bonifatius, de rere 3. En we binnen ook onderwijs naar het museum Dokkum. Want in Dokkum werd hij in zo'n 154 vermarren. Onderwijs kom je in Bonifatius ook nog in. Maak je dan een foto van hem met dit tablet. Een goede foto smiet daar weer een nodoku op die in te zetten is in ronde 2. En een nodoku verdubbelt de punten. Dus let goed op, succes en onthaast. Foto. Bonifatius. Waar is Bonifatius? Goed opletten. Ja. Ja, ik ben Anne, ik ben 13 jaar. Ik ben hier met mijn moeder en mijn baken. Daar stiert er. Even stoppen. Zo daar is Bonifatius. Ja. Als ik het alleen zou doen, dan zou het niet zo goed gaan. Bonifatiusbron links. Ik ben Reinoud Diepma, ik ben al 4. Ik ben helemaal mijn hart en mijn baken. Omdat baken heel veel over geschiedenis weet en hart is het beste. Kandidaten, welkom in het museum Dokkum. Hier is werkelijk van alles te vinden over Bonifatius. En boven dat has hier ook nog de Bonifatiuskapel, dat Joertedij nog altijd een bedevaartsoord is. In de oude rit hierheen hij hem de opdracht gekregen om een foto te maken van Bonifatius. Is Jim dat vlaggen? Ja, zeker. Ja, laten we even naar Sjen. Jazeker, dat is een hele mooie foto van Bonifatius. En daarmee verdien je hem dus een nodoku. Binnenbracht toch mijn persoonlijke assistente. Toch Koetsie, hartstikke mooi. Die kun je hem aanstaan inzetten in de tweede ronde. Even Sjen, dan naar het blauwe team. Ja, prachtige foto. Keurige foto. En Jim krijgt dus een nodoku in te zetten dus in ronde nummer 2. Koningen Redbad woe hem net openletten. En de zendeling Bonifatius waard vermoorden. Maar toch waren de Friesen correct in diezelfde tijd, de 8e eeuw, een christelijk volk. Dit badde in een decor van jarenlange strijd in de Franken. Die waard om verschillende redenen viert, maar het geloof speelde daar een centrale rol in. De Franken vestigen met Huddelaan net alleen haar gezag in Friesland, maar ook het christendom. In de eerste ronde streden de 2 bands in elkaar. En waar de vlugste die het heeft, die wint. En die winnende familie pakt dan 10 seconden zwaardeel in die allesbeslissende finale. Voordat we beginnen, jongens, moeten we eerst even tossen. Anne, druk op de knop. Waar het heetste getal heeft, die moet aan zijn beginnen. Patsch! Do heeft Jochen en Reinoud. Do heeft al drukt. Do heeft 2. Dat betekent, Anne, do moet aan zijn beginnen bij de Bonifatiuskapel. Oké. Anne, kist maar jaren. Ja. Mooi. Achter die, daar is de Bonifatiuskapel. En die is opgerochten door Titus Brandsma. In de tuin van de kapel staan alle van die steenhuisjes. Dat nemen we kruiswijstages. Maar het aanzien naar een van die kruiswijstages gaan, waarbij het onderschrift zit van die Titus Brandsma. Daar luidt eigenlijk een kaai. Pak die kaai en dan was het eigenlijk even in de Bijbel zien, die is bij die hest voor de volgende opdracht. Oké. Is er klaar voor? Ja. Dan tel ik nou al. 3, 2, 1 en start. Nou, daar gaat ze. Ja, kom op, Anne. Ja, ja. Sjog gelijk op het boerd, daar bij de ingang, Anne. Een park met kruiswegstaties
een bron en een standbeeld tot stand gekomen. De 12e statie bevat een... De ton op, Daan, hè? Doe maar, jong. Ja, snijd maar een stukje uit. De tuurman in de ton is. Het ging volgens mij wel goed. Bollen is het symbool voor het lichaam van Jezus. Helge Bonifatusbollen van het altaar in de kapel. Die bollen hast letterweg nederig. Als de bollen fun hast, zie ik je in de bel voor de volgende opdracht. Een bolle, ze ziet het echt een bolle. Ja. Ik kan me juist net voorstellen dat er naast een bolle in die kapel zit. Net waar. Ik werd er eens wichtig voor het christelijk leeuwen. Die herinnert 10 monsen. Monsen, monniken. Harren ha Zie je in monniken? fleske. Vreeg je als harren fleske ha meist. Voor je de 7 flesken zien dan maar wetter uit de Bonifatusbonen achter de Bonifatusbeeld. Is het slaggen, dan stoppen de tijd. Fries lezen, dat kan ik niet. Wie een beetje minpuntje. Anne! Anne, die ballen. Heeft u een flesje bij zich? Ze is vis te drok, ze heeft mijn flesjes branden. Heeft u een flesje bij zich? Hoeveel flesjes moest je? Zei jij het? Even dichter. Nee, ik ga niks. Het is hartstikke Heerlijk. Heeft u een flesje? Die ballen maar nemen. Ja, in de Erin koer. in. Hup, En naar die bron. Stop! Stop de tiert. Oh, die monniken. Want die lieten je schrikken en zo en ja. En die waren gewoon eng. Nou, Hester Oerdien. 8 minuten en 23 seconden. Dat is heel lang. Is dat te lang, Tinkst? Ja? Kist nou rapper? Ja. Ja? Nou, heel soort succes, jongen. Oké, Reinoud. Bist u de kleervaart? Ja. Heel soort succes. Ik tel oor. 3, 2, 1 en start. En dan gaat hij. Kom op, jong. Ja, de Bijbel in de hoorn. Hier stoppen, stoppen, stoppen en lezen. Wat zit erop? Werden stenen van verschillende reeds afgebroken klooster gebruikt. De 12e statie. Muske, we noemen tolen. Dit is Sjoerd, leuk. daarin, links of rechts? Rechts. Rechts. Hij gaat naar links, Sjoerd. Short van ik. Hoor de kant uit. Hoor de kant uit. Nummer 12. Dat is 1. Oh, dan moest de hoor de kant uit. Kom op. Maar hij maakt bij die vlagen hebben ze mij. Bij die vlagen? Is bij die vlagen? Wat zit eronder? Top. Pak die kaai. Ja? Ja. Weer pittig. Moest je sleutel hebben, moest je de opdracht lezen in de Bijbel en dan moest je ergens zo zijn herinneren. Waar is de kaai? Kom op, doorhiepen. Ja. Is hij hiepen? Hij is hier. Hij is hiepen, hè? Of het is hij, moet er nog niet in? Is hij net in? Villes? Ja, Ja. ja. 3. De ballen. Zie je de ballen? Het draven. Hier naar het joch. Het altaar op. Helemaal. Doe maar. Zie je het altaar op? Ja. Doe maar, ja. Nee. Kom op, tempo, jongen. Door het tempo. Nou, hij liep wel een beetje langzaam. Voetbal, die wat op school, maar meer is ik als ja, game. Fleske. Nee, ik ga geen flesje. Voortwerken. Ga je een fleske water? Nou, wel een eerste. Dan heeft er zich al het zien in hand. Ja, ja, kleer, super. Naar de bron. Nee, de bron. Maar je geneeskrachtig verder. Vullen die flesjes. Gaan. En niks weer ervoor te krijgen. Kom op. Hij neemt er even de tijd voor, hè? Rustig blowen, hè? Ja, altijd rustig blijven. Dat raakt je niet een keer. Hij bloot wel heel rustig, hè? Dat is familiekwaal, ja. Familie Kwaal, of ja? Ja, dat is familiekwaal. Kom op. Hij Keurig. heeft no Ja, tempo. nog 2. Ja, net tellen, gewoon Nee, door. jongen, hij is zo'n flesje. Reinoud, gewoon. Oh, hij telt. Kom op. Hij telt gewoon. Hoe bloot is hij rustig? Die jongen. Dat is dus die familiekwaal. Ja, die dat je is- terug hebt. Oh.
De hartslag is wat hoger, de warmte is wat hoger. Dat toch, ja, het Bob in de Holle misschien ook een beetje mistiger. Als zij iets mooier dat zien. En ik weet dat Reinoud er ook les van heeft. Je zult het net over hem. En Sjoerd die heeft exact hetzelfde. Tempo, maatje, Reinoud. Kom, Jan. En stop de tiert. Wat denkst, bist je rapper als Anne? Want Anne hier 8 minuten en 23 tellen. Ik denk rapper. Doe bist rapper? Ja. Nou, wat denkst je? Natuurlijk ben ik sneller. Natuurlijk bist je sneller. Nou, dit is net langer die spanning. De tiert van Reinoud. Is het stadiger of rapper als de 8,23 van Anne? Lid maar gaan. 4, 6, zo. Oh, 10, 32. En Anne, dat betekent dat Sto de winnares bent van de eerste ronde. En Jim pakken dus de eerste 10 bonusseconden die het heel belangrijk binnen van de finale. En voordat we losgaan met ronde nummer 2, krijg je hem nou met hier allen een rondleiding van Jacob Bosma door het Dokkumer Museum. Om die Friesen te bekeren tot het christendom, dat we dus zien van Bonifatius zijn doelstellingen. Wat ze echt dingen die om te goden, om het geloof wat te integreren in het dagelijks leven. Dus dan haast de bodem van waar is die donaar van. Hoe ga skieren moensen? Ja, haast je dus de Friesen, dan haast je de moensen, dan haast je zijn lijfwachten en hemzelf. Hij komt dus op zijn einde. Hoe dat precies ging is, weten we net, dan winnen het bij. Het kan gewoon een ordinaire roofmoord hebben. Het kan om religieuze redenen hebben. Dat ze zijn van ja, die verhaal klopt echt net. Nou, wat voor jullie te zien is dus vanaf het moment dat Bonifatius stiert, hoe het christendom zich dan, Jeroen zich ontwikkelt in Friesland. Nou, het allereerste is dus het lied van Bonifatius werd dus overgebracht naar Fulda in Duitsland, wat een belangrijk plak voor hem biedt. De tweede ronde, en dat is een soort van kennisquiz. En dan ben ik benijd hoeveel de beide pakers opstutsen en nog witten van de rondleiding die in Jacob Bosma terug het museum Dokkum. Wij winnen bonusseconden die het heel belangrijk binnen aanzien voor de finale. Dus Paken Leeuwen, Paken Henk. Ben je hem er klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Mooi zo. Meer keuzevragen. En elk goed antwoord smiet weer 1 punt op. En dat is heel belangrijk uiteindelijk weer voor die bonuspunten die je dan verdienen kunnen. Bonusseconden uiteindelijk in de finale. Komt-ie, zet hem op. Help is trouwens net tas 10. Dus de orde familieleden, moeilijk dicht. Vraag 1. Waar luidt Bonifatius begroeven? Is het A in Friesland, B in Duitsland of C in Engeland? Waar leidt Bonifatius begroeven? Ik zag een B en ik zag nog een B. En dat betekent de eerste punten, zowel voor Paken Leeuwen als voor Paken Henk. De eerste punten binnen. Hij leidt begroeven in de abdij van Fulda en dat leidt in Duitsland. Neffens oude oelevering zou Bonifatius de heilige bjem van de Friezen omhakt hebben. Hokker bjem wie in dat ijs? Is het A, de Ikebjem, B, wellicht de Boekenbjem of misschien wel de Sparrebjem? A, B of C? Ik zag een B en ik zag een A. En het goede antwoord is A, de Ikebjem. De saneemde Bonifatiuswanne leidt nu op een plak boeten de oude stadswal van Dokkum. Maar waar leidt vanouds de originele Bonifatiuswanne? Is dat A, bij Eelsum, boven Dokkum? Of is dat misschien wel B, in het centrum van Dokkum? Of C, in de Duitse stad Fulda? Ik zag een B en ik zag nog een B. Allebei een punt. Het zit nog heel dicht bij elkaar. Radboud wordt in de tijd van Bonifatius neemt als de koning van Friesland. Waar is Joetendij nog altijd een kasteel dat naar hem neemt is? Kasteel Radboud. Is het A in Medemblik, B in Hoorn of C in Enkhuizen? A, B of C? Twakker een A, twakker Medemblik. En dat is goed, natuurlijk. Geen enkele twijfel. En nou de laatste vraag van dit gedeelte. Hoeveel kleesters hebben we er in de middeleeuwen in Friesland west? A, op zijn heegst 20. B, ongeveer 40. Of C, meer dan 60. A, B of C? Paken Leeuwen, Paken Henk. Lid u net langer in spanning wachtje. Daar komt het verlossende antwoord. Ik zag een C en ik zag een B. En het goede antwoord is C, meer dan 60. Wat een vreselijke inhaalrace op het allerlaatste moment nog van Paken Leeuwen. Eerste tussenstand van deze multiple choice vragen. Paken Leeuwen en Paken Henk. Wat is de tussenstand? Lid u net langer in spanning. Hoeveel punten hadden bij de Paken gescoord? Paken Henk had 4 punten en Paken Leeuwen ook 4 punten. Nou, die Paken van hun, volgens mij weet hij heel veel over zulke dingen. Kom met het onderwijs, ja. Ja.
Maar ik ben net onderwijzer geweest in het vak geschiedenis. Dus, Je bent ook liek terug met de iepen vragen. En van nu hoor, goed opletten, kunnen we ook de Nodoku inzetten. Dat is deze. En daarmee verdubbel je de punten. Dan kies je 4 punten inzetten, Christian Verzinje. Oors krijgt per goed antwoord 2 punten. Laten we gauw beginnen met de eerste vraag. Wat is het meest bekende voorwerp dat Bonifatius vaak mee ophielden wordt? Waar is dat? Dat is Pakenleeuwen. Wil je wellicht de Nodoku inzetten? nee. Toch net? Je bent er net heel wist van? Nou, nee. Of toch wel? Of toch net? Nee. Nee, toch net. Oké. Nou, zeg het maar. Maar de Bijbel. Maar de Bijbel of een boek? Ja, de eerste 2 punten ben voor Team Blauw. Vraag 2. Hokker Kleesterling had er in de 20e eeuw verzorgen dat Dokkum weer in Oonsjen kwam als pilgrimstijd. Waar is dat druk? Reet. Paken Henk. Ja, nou... Dat... Wil je ook misschien de Nodoku inzetten? Nee. Toch net? Oh, je hoort de spanning er wel in, hè? Hey, ik hoor het haast niet meer. Maar vertel. Wat is het? Geen Nodoku? Ja, toch maar. Oh, wat is dit toch vreselijk spannend. Nou, steeds het maar. Dat weer Titus Brandsma. Titus Brandsma, 4 punten erbij. Want de Nodoku die kun je maar 1 keer inzetten. Dat is dus prima ding, hè? Alle jaren komen er een heel soort pelgrims naar Dokkum toe. Maar ik het om het in 2000 hinnen opzetten Japikspaard begint heel iets meer bekendheid te krijgen bij de kuierende pilgrims. In Hokkerplak begint in Friesland het Japikspaard. Ik ger al het loed, dat is Pakenleeuwen. Nodoku of net? Nee. Zeg het maar. Sint-Jacob. Sint-Jacob, dat is correct. 2 punten erbij voor Blauw. Waar wordt de winnaar van deze tweede ronde en krijgt die bonusseconden die het zo belangrijk binnen Azen in die allesbeslissende finale? Het Jabikspaard sluit aan op de Europese pelgrimsroute naar het graf van de heilige Jacobus. Naar Hokkerstad gaat die Sint-Jacobusroute. Er wordt op een ei drukt, dat is Pakenleeuwen. Nou. Italië. Nou, jij bent in een heel einde route, maar goed, het is net goed. Santiago de Compostela? Dat is het antwoord wat we jaren willen. En dat betekent dat Team Reed, je hem woen. Je hem hier vanzelfs al die 10 seconden woen in die eerste ronde. Toch dien winst. En nou nog eens een keer zien. En Jim, Team Blauw, helaas, Jim Blauw nog even op 0 staan. In de tweede ronde nemen de beide oors het Jim elkaar op. Hij Sjoerd, hij neemt het op Jim Mem Margje. En het gaat er nou om zo vol mogelijk goede antwoorden te fotograferen met het tablet. Een heel soort succes. En let erop, het gaat weer om die extra seconden. Hè? Die seconden die uiteindelijk zo belangrijk binnen in die allesbeslissende finale. Ik tel al en dan mag je beginnen. 3, 2, 1 en start. Ja. Voor het Bonifatius in Friesland het werkwest hier in de Fries naar eigen goden. Gewoon van de namen van die goden zorgen we nog altijd een waarom in de namen van uw dagen. En welke Germaanse god is de waasje verneemd? Bewijs dat aan je foto. Weten we dat? Leeuwen? Nee. Weet je dat? Germaanse god? Germaanse god is de waasje verneemd. Oh, Sjoerd het hem al. Ja, Sjoerd is hem. Heeft hem al Sjoerd of net? Ja. Ja, welke dag weet ik alweer? De waasje. Waasje. Welke god is het? Bodan. Het christelijk leeuwen waard troch Bonifatius roenom verspraat, troch de route vertellen. Maar Bonifatius had ook boeken schreeuwen. En die boeken waren makken van perkament. De meeste mensen denken dat perkament makken is van papier. Maar dat is dus net zo. Bewijs maar je foto met het perkament vol van makken. Zoek het laadje met wol. Ja. Oké, opslaan. Het werk van Bonifatius wie kostbaar. En boeken wie een duur. En moesten op reis dus beschermen worden. Bewijs maar je foto hoe Bonifatius en zijn boeken beschermen waren. Die boeken? Nee. En Bonifatius, hoe werd Bonifatius beschermen? Trok zijn ridders om hem heen. Hij werd door zijn ridders beschermd. Trok zijn lijfwacht. Ja, die ben daar. Maak een foto, maak een foto. Ja. Bekend gezicht volgens mij. Maakt van mij mooi. Maar, je bent verder. Het zwet woen het van het wut. Wie is dat? Toch zo volle mogelijk foto's te maken van dat bekende symbool. Goh, Shemina. En wat foto's maken van het zwet. Dat beeld! Het zwet. Het zwet. Zo volle mogelijk foto's. Dit is hier. Die. Jeetje, bij mij. Dat is 2. Slaan. Als Tink dat is genoeg, hè, maar strog, hè? Want Tink won om de 10, Sjoerd. Ja.
Ja. Bonifatius werd nooit in begroeven in Fulda. En daar zit echt zijn belangrijkste kleester. Wanneer stichtte hij dat kleester? Wie is dat mijn foto van het exacte iertal? Help even Heid aan. Het iertal van... Sterdatum? van Fulda. Van Fulda. Ja, ik dat heb staat hier bij op die... Ik weet het net zeker, maar ik doe het maar. Ja, het moet wel zeker zijn. Fulda is juurtedij van een prottenmeesken een bedeveertsoort. In het museum luidt een fragment uit Fulda. Bewijs dat, mijn foto. Jeetje. Wel die maquettes, jongen, maar Nee, dat is dat kleester. Het kleester. Spultjes zijn leuk. Je leert een ontzettend soort. Waar het de meeste goede antwoorden? Dit te tellen mag in. Het is Tolve om Section. En daarmee Sjoerd bestond de winnaar van deze tweede ronde. Ja, heel netjes. En daarmee verzinnen Stoot dus Jim eerste punten eigenlijk. En dan zien we dus dat Jim 20 seconden vastsprong in die finale. En bij Jim 10 seconden, dus extra seconden, wat dus van de eindtijd ook in die finale. Ik heb het nou krijg even een beetje verpest. Met een pruts bij de tablet. Maar Anne het wonen en Heid het wonen, dus dat ging hartstikke best. Je kunt u zeggen, meid van, no doe. Beantwoord je dan de volgende vraag goed en win een goodiepakket. Hokker Godsdienst bracht Bonifatius naar Friesland daar. Stuur je oplossing naar nodoe@omroepfriesland.nl. Een bisschop die vanuit Engeland komt om te helpen de Friezen te bekeren, vindt in het jaar 154 zijn eind bij Dokkum. Bonifatius hier al eens vaker in Friesland op missie West, maar dit keer worden hij en 52 volgelingen vermoord. Maar lang om blad wordt het Frieske gebied dogskerstenen en al gauw ondernemen de Friesen zelfs ook evangelisatiemissies. Nou gaat het er echt om. De absolute finale. Waar wint het? De familie Ipma of de familie Haverman? We beginnen met de familie Haverman. Het redenteam. En nu komt het dus echt aan op communicatie en gewoon gearwerken. Daar komt het nou aan op aan. En op snelheid. Want het team die de snelste tijdel zet, die wint deze aflevering en gaat echt terug naar de hele finale van No Do. Maar let op. Alle seconden die je verzinnen hebt in de vakgende rondes, die worden pas naar ouderin verrekenen. Paken Henk zit ergens kleer in het museum. Paken, binnen jou de kleervaar? Ik ben er klaar voor, Arjen. Oké. Henk, zie je de kaart op het plak dat de kostbare schatten van het museum achter tralies stenen? En breng hem hierheen, de platte groen. Best. De oor zit op slot. Okay. Op de orenkant. Ik zoek een kaart. Lees het hut op voor. Wij willen graag winnen, maar we fretten de nagels net op. Lid hij mem in het rede en het witte Fries kanonboek zie je naar de aanwijzing voor het werd de kaai leidt. Marretje. Ja. Witte Frieske kanonboek. Het witte boek. Side 24. 24. Ja. Ja. Tweede tekstkolom. Tweede tekstkolom. Riegelsandje. Ja. Wordt in. Het eerste woord. Bonifatius. Best. Dan heb ik er nog één. Het Rede Frieske kanonboek. Het redeboek, ja. Side 22. Side 22. Tempo, Henk, tempo. Eerste 22. fotobijschrift. Sorry? Het eerste fotobijschrift. Ja? Relief in de Wut sokken zaan. van het beeld van Bonifatius. Het zonnewut. Beeld. Beeld. Het beeld. Van Bonifatius. Beeld van Bonifatius. Best. Henk, naar het beeld van Bonifatius. Tempo, Henk. Kom op, Heid. Een kaai. Een kaai. En nou de platte groen pakken en hier naar boven te brengen. Je bent een pensionado, je kan morgen bijkomen. Kom op. Ja, heeft hem? Ja. Hij heeft hem. Alsjeblieft. Ja, hup. Wat zit erop? In Dokkum wordt een stukje schedel van Bonifatius bewaren in de Rooms-Katholieke Kerken. Dit nemen ze een reliquie. Zie je op de kaart werd de Sint-Bonifatius-kerken stiert. Liet je hem jongste teamlid naar de kerken en liet hem de Bonifatius-ballen naast de verstiende Bonifatius-ballen lezen. Als dat de plak is, stop het de tiert. Oké, waar is de Bonifatius-kerk? De kerken, waar is de kerken? Anne, yes, nou is.
wetten. Zorg ik mooi, zorg ik Mooi mooi. rechtdoor. Rem, goed zo. Daar gaat ze, als een hinde. Ja, wat hè? Een antilope in Dokkum. Een antilope. Ja. Goed zo, Anne. En dan rechts. Jere, ja. Mooi zo. Naar rechts. Zo, daar staat die kerk. Naar de kerk. Naar de ingang, Bob. Naar de ingang. Waar is de ingang? Bij die vlaggen. De ballen. Naast. Ja, de Je ballen. hebt brood in je mand. Ja. En die leg je naast de versteende Bonifatiusballen. Waar leg ik die? Dus de echte ballen, naast de ballen van Stien. Ja. Ja. Stop de tijd. Ja, en nou komt het er eens op aan, hè, Sjoerd. En je steert wat achter. Ja. Zit 10 seconden, dus je moet het eigenlijk sowieso 10 seconden... Ja, vlug het wan eigenlijk als de familie Haverman. Paken, Leeuwen, staat ergens in het museum. Zie je nou de kaart op het plak dat de kostbare schatten van het museum achter tralies stenen. Nee, door wel Nee, zit op slot, op de onderkant. Ja. Wat zit daar? Daar zit dat ik het boek van de kano, de Friese kano van Friesland zie moet. Tuurlijk ben wij het best. Ja. Eerste foto, bijschrift, wordt zo'n. Bonifatiusbeeld. Orenkant, ja, derde. Nee, dat moet ik kennen. Oh ja. Orenkant. Daar loopt de sleutel. Ja, waarom? Waarom? Naar die platte groen. Bij de Door platte hier groen. maar die sleutel. Ja. En waar moet ik dan heen? Hierheen. Hierheen, naar boven. Daarheen. Naar boven. Reinoud. Huppakee. Reinoud. Ja, maar goed zo, die kant uit. En maar doe maar, trotraven. Eerst en net de tweede rechts, Reinoud. Goed zo, nou rechts zo. de bocht op, naar de De bocht kerk. op naar die kerken. Zus die? Pak de bollen en lees de bollen, dan lees de bollen van Stien. Wat? Zullen ziek in ballen, stienballen. Lees hem erop. Stop de tijd. De finale zit erop en dat wie spannend, of net, Margje? Verschrikkelijk spannend. Ja, hè? Ja. Enig idee hoe het erin is, Sil? Nee, ik heb echt geen idee. Nee? Nee. We vregen het aan Team Blauw. Sjoerd, enig idee? Ik zou net weten. Waar het is de aflevering van No Do winnen, Sil? Nee, we stonden zo mooi gelijk. Dat... Het is razend spannend. Trouwens, die bollen van Stien, van Bonifatius, zit ook een legende om vast. En die zit omschreven in dit boekje. En die zit ook in het goodiepakket. En die gaat ook onder oren met de verliezers bij naar huis. Maar goed, nou bij het moment suprême. Het bekendmaken van de winnaar. We beginnen bij de familie Haverman. Team Reert. Wat is Jim Tiert van de finale? Litte Tjen. 1 minuut, 2 minuut, 3 minuut, 4 minuut 22. 4 minuut 22. Wat denkst u, Reinoud? Weet het net. Nee? Lid me zeggen, jongens, de Tiert van Team Blauw. 3 minuut, 4 minuut 4. 4 minuut 4. Maar ho. Er zijn nog de seconden. De seconden die Jim verzinnen hebben. Bij Jim gaan de 20 seconden hoor. En bij Jim gaan het 10 seconden hoor. Lid me zeggen, jongens. Wat is de officiële eindtijd? 3:54. Team Blauw wint! Team Blauw wint! Champagne is er! Jury van Titter! Nijwieke, dan ben we er vanzelfs weer. Ik zou zeggen, ontan. No doei. We zijn er. Ja, ik hiet zijn. Ja, ik vind het wel heel jammer. Als ik dat even had geweten dat het een paar seconden scheelde, dan had ik net even iets sneller gerend en dan... Hij heeft het keurig die inleest rond. Op 4 seconden. Ja. Oh, Ja. Dat is het eruit. jeetje. Super. Toch? Reinoud die heeft Flink gas de gegeven. fut nu te wat. Nee. Want ze zeiden van, hij rende niet zo snel, maar ze deden gewoon heel snel al die andere dingen. Dat het daarna lag en ze deden het altijd heel snel. Dat, Oké. Dus die paak en die men die niet moeten. dat weet ik niet, maar...